Vrijdagmiddag werd de binnenstad van Hengelo opgeschrikt door een manifestatie van medewerkers van Eaton. Samen met de FNV en de CNV liepen ze met spandoeken vanaf het Hazemaaiercomplex naar de binnenstad. Met als eindpunt het Marktplein. Waar ging het over? Wat zijn wij? Wat willen wij? Gewoon goed werk. Dat is waar dit gevecht over gaat. Wij willen met z'n allen zorgen dat Eaton de banen behoudt die het nu heeft. En dat er geen gedwongen ontslagen vallen. Daar is het om te doen. Het is één grote glibber- en slippartij op de weg. Het is fijn dat jullie toch de moeite getrotseerd hebben om in dit blubber weer deze kant op te komen. Ik heb ook gezien dat er partners bij zijn van mensen die dit hele verhaal treft. We hebben ook onze landelijke onderhandelaar uitgenodigd, Jos Brokken. De medewerkers van Eaton kwamen bij elkaar omdat een groot aantal van de banen op de tocht staat. Het bedrijf wil deze banen uitbesteden aan lage lonenlanden en dus worden er medewerkers ontslagen. We doen er van alles aan om ervoor te zorgen dat wij op basis van het ultimatum weer in gesprek kunnen met de werkgever. Tot dusver gaat hij niet in op de eisen gesteld in het ultimatum. En zoals we jullie uitgelegd hebben, is de consequentie daarvan dat wij niet aan tafel kunnen. Het gaat er niet over dat wij niet in gesprek willen. Het gaat erover dat wij over de juiste dingen in gesprek gaan. En als dat bod van de werkgever niet zodanig is dat wij daarop kunnen reageren, dan kunnen wij helaas niet aan tafel. Dus vanochtend liet Eaton weten dat ze graag met de FNV om de tafel willen zitten. Maar omdat het onduidelijk was of Eaton akkoord ging met de gestelde eisen, heeft de FNV het aanbod afgewezen.